Hoe gaan we het doen? Ja, in principe wat we kunnen doen, we gaan, ik denk eerst zagen. Gewoon die achterkant eraf jassen. En van daaruit gaan we wat tentjes bekijken en gaan we met elkaar eromheen lopen en er wat van vinden, denk ik. Okay. De laatste keer dat we bij elkaar zijn geweest, hebben we een ei gelegd over de tank en dat is heel essentieel in dit proces. Als het blok dominant wil laten zijn, dan moet je de tank niet te groot maken, want dan krijg je zo. Met elkaar hebben we allerlei tanks neergezet om de basisvorm te bepalen. We hebben gekeken wat is de positie van het zitje, wat is de positie van de vering. De rode lijn moet zijn een café racer met de vintage look, maar toch met moderne elementen. Nou, daar passen die tank wat dat betreft prima bij. Het is een tank die niet vaak toegepast is op een café racer, dus met wat modernere welvingen. Dat betekent dat het dus wat lastiger is en daarom toch wel weer unieker om daar een bijpassend zitje voor te vinden. Wil ik jullie deze even laten zien? Wat vind je hiervan dan? Want hier heb je rond, maar met zo'n baan erover die hij ook heeft. We beginnen met de onderdelen op verschillende posities neer te zetten. Toen met het frame aan de slag gegaan. En vervolgens ook een achtervork erbij gezocht, waar dan ook die stereovering op zou kunnen passen. Vervolgens toen we daar een beetje mijmerend naar het product aan het kijken waren met een biertje, toen schoot ons een nieuwe uitdaging te binnen. Dus we hebben gezegd van we gaan die motorblok echt extravagant anders maken. Dus wat we doen normaal is, dit blok is een staande twin. En dan gaan de beide zuigers tegelijk omhoog. Nou, we hebben ervoor gekozen om een verdraaide kruk te doen. Dat wil zeggen dat je eigenlijk een iets andere verbranding krijgt en ook een iets andere motorgevoel, iets andere sound. In één keer lijkt een staande twin veel meer op hoe een Ducati lijkt bijvoorbeeld. Dat gaan we dan combineren met de cilinderkop andersom draaien. Dus dat de uitlaat aan de achterkant zit en de inlaat aan de voorkant. Nou, dat is wel eens een keer eerder geprobeerd, maar niet in deze configuratie. Dat doen we wel vaker, zeg maar one of a kind, dingen bouwen. Nou, dat brengt wel eventjes wat dingetjes met zich mee. De cilinder moest dichtgelast worden, opnieuw gevlakt worden, want als je zomaar iets omdraait, dan komen er allemaal kanalen vrij. Nou ja, dan ligt de olie op de weg voordat je het weet. Omdat het een 277 krukas is, dat is anders dan standaard, hebben we even wat aanpassingen moeten doen, dus improviseren. Dat is ook wel weer leuk trouwens, om de zuigers goed in de cilinder te krijgen. We hebben alle gereedschappen gemaakt om de standaardblokken te monteren. Dus dat zijn heel eenvoudig afstandhoudertjes om die zuigers mooi op de plaats te houden. Zodat die cilinder, als je die eroverheen laat zakken, dat heel mooi gelijkmatig gaat. Alleen, we hebben niet de zuigers tegelijk staan. Die zuigers die staan zo. Dus dan moeten we even het punt opzoeken dat ze wel even bij elkaar staan. Nou, dat is wel gelukt. En dan zijn die hulpmiddelen en de hulpstukken die we daarvoor hebben we dan niet veranderd. Dus die moesten we even nu ter plekke even gauw een klein beetje aanpassen. We dachten even dat zo wel te doen, maar dat ging even niet. Dus daar moesten we even een dingetje voor maken. Maar dat is ook gelukt. Oh, fuck. Ja, dat was even gauw een stukje afsnijden en dan zat mijn vinger in de weg. Ja, ik heb een stukje van zijn vinger afgesneden. Dat valt best mee. Die mist hij niet, dat stukje. Heel klein sneetje en er zit een pleister om klaar. Ja. De cilinder hebben we erop zitten, zuigers zitten erin. We hebben het bovenste dode punt bepaald. Ja, nu is het even wachten op de nokkenas, omdat we dus die rare dingen hebben verzonnen met verschillende verbranding. We hebben net het telefoontje gekregen dat die maandag wordt opgestuurd, dus volgende week kunnen we erover beschikken. Het motorblok heeft nog wel een klein beetje lichte hoofdpijn bezorgd. We spraken een relatie van ons die zegt, potverdikkie, gaan jullie de kop omdraaien? Ik ga er ook eentje voor mezelf laten maken, maar dan kunnen we ze mooi combineren. Dus wij, dikke prima, dat scheelt weer heel veel tijd en energie. Dat duurde nog wel een tijdje, want die man die had ook allerlei privéproblemen. Daar hadden we wel begrip voor. En toen stuurde iedereen op en die was niet goed. Een maand later kregen we een ander, was ook niet goed. Dus we kregen wat minder vertrouwen in deze manier. Lang verhaal kort, we hebben nog niks. Dus we hebben een tweesporenbeleid. Eén is, we maken zelf een nokkenas. We hebben een oude nokkenas, slijpen we uit elkaar. Gaan we er je goede timing in aanbrengen.
En vervolgens wordt hij weer keurig in elkaar gelast en gemonteerd. Dan zul je net zien, toen mailde die man die zei, ja nee, ik heb nu contact gehad met de fabrikant en we gaan nu samen aan de slag om het nu echt voor jullie voor elkaar te maken. We dachten, nou ja prima, kijken wie het eerst klaar is. Maar dat heeft een heleboel vertraagd. En uiteindelijk zat er wel een onthulling in Milaan aan te komen. En die motor moest in elkaar. Dus we hebben als een razende roeland hebben we een dummy motor in elkaar gezet. Dat het in ieder geval aan de buitenkant lijkt of het klaar is. Als je op de kickstarter trapt, dan gebeurt er nog heel weinig. En dat is even zoals het nu ervoor staat.